Het is onrustig deze zomer in Drenthe. Er woedt namelijk een heuse taaloorlog. Het was een prachtige dag op de aanstichter van de discussie over Drents dialect is onze nieuwe weervrouw Loes. De temperatuur doopt tot rond een grote vatting. Naar aanleiding van haar Drents kwamen bij ons een boel klachten binnen. Het zou geen Drents zijn wat ze spreekt, maar Gronings. Als Loes op tv is, dan gaat de tv uit. En wordt het niet eens tijd dat ze op taalkursus gaat? Ja, hallo, wat ik spreek is ook gewoon Drents hoor. Ik vind het nogal ingewikkeld deze taaldiscussie, want neem nou bijvoorbeeld het woordje water. Alleen daarvoor hebben wij in onze provincie al 4 verschillende uitspraken. Water. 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 Ik leg de taalstrijd voor aan een expert. Het is een onzindiscussie. Het Drents is één grote verscheidenheid aan woorden en aan klanken. Wat een geweldige riekdom. Loes en haar Drents horen er dus gewoon bij. Einde van een taalstrijd. Of zoals Loes het zelf zou zeggen, je mag best zeggen dat ik Gronings spreek. Maar je kunt niet zeggen dat het geen Drents is.